Cindy Hoogheid in de studio. Ja. Mijn god, het is echt ongelooflijk. Ik begin even bij dich. Wat is je naam? Ik ben Lucas de Eerste. Lucas de Eerste. En voor welke carnavalvereniging best je? Ik ben van CV de Narre. CV Dinarre. En die zijn hoe? Zit er. Heuvelhaven. Ja, Heuvelhaven zit er toch? Ja, precies. En dan voor Neven die zitten. We hebben Stig. Ik ben Dien. Aha. En voor welke carnavalsvereniging best je? Van de Dalen uit Lummerig. Wauw, super. Lummerig zei ze inderdaad. Hè? Ja. En wij zitten dan tegenover dich. Waar is dat? Zinzi. Zinzi. Wauw, super. Dus bij Lummerig hebben ze een prins en een prinses. Ja. Wat chic, hé, wat chic. Hey, en wanneer wist je dat je prins en prinses zou werden? Wanneer wist ik dat, Zinzi? Moest even kort bij de microfoon. Wanneer kreeg je dat voor het eerst te horen, zeg maar? Was dat al in de zomer of was het nog het later? Wel later, ja. Of november ergens of zo? December. Oh, december? December pas. Nou, dat is wel best wel laat dan, toch? Hè? Ja. En wie ging dat? Die belde die eens op? Of wie ging dat precies? Ze kwamen langs. Oké, en toen? Toen hadden ze het vertaald. Oeps. Toen hadden ze het vertaald en ja, dat eigenlijk. Oké, en toen sprong ze graad in de loop. Yes! Met prinses! Ja, ik was er eigenlijk heel stil van. Oh, daar was heel stil van. Ja. Beetje zo wie nu. Ja. Ja, nou, dat is wel een hele eer, denk ik, hè? Ja, en ja. Dien, wie ging dat bij dich? Wie mij kwamen ze ook langs. Ja? En is dat nu ook een eigen droom wat doen camp? Ja, bij mij wel. Ja? Ja, ik vond je prins zien al heel leuk. Ik ben kleuterprins zelf geweest. Ik, Oh, heb, dat is ook wel leuk, ja. ik heb in de optocht mezelf als eindselganger ben ik gaan protesteren dat ik prins wilde zien. En nu is mijn droom uitgekomen. Oké. Wauw. Dus dat Vosseland zit wel een beetje bij dingen in het bloed dan, hè? Ja. Ja. En dich dan? Ja, dat hij immers anders zegt nog opgegeven. Ja. En toen hij Mine Vos, hij het doorgestuurd, het filmpje. En ja, mijn broer is ook al jeugdprins geweest. En toen wist ik eigenlijk al, ik geloof jeugdprins worden. Oké, dus dan heb je al een keer een kopie metgemaakt dan, hè? Ja, Ja, en welke prins wordt dat? Die naar broer? jeugdprins nu al de eerste. Ah, oké. Hey, ik zit net zo in dat Vastelovend, maar kan je mij eens uitleggen, waarom zit er altijd zo'n 1 of 2 achter de namen? Ja, ik ben dus de eerste dan. Oh, de eerste met de naam? Ja, Ah, oké. Luca, dus je zit allemaal de eerste? ik wel. Ja? Ik weet niet. Die Ik ook, hè? ook. Die hebt het heel goed op je op staan, hè? Zijn ze tegen ook best ook de eerste? Ja. Ja? Kan wel, best wel eens jeugdprinses geweest. Nee, dat ben ik nooit geweest. Maar dat was eigenlijk, volgens mij, ja, ik weet het niet. Dat was er toen wel, maar ik heb dat toen Nee, maar nooit dat zo is wel gaat van metgekregen. de laatste tijd, hè, denk Ja, ik, dat het volgens mij. zo speelt. Ja, Ja. precies. Ja. Dus, nee, maar ik vind het wel, als ze dat zo is, zo zeker bij die denk ik, en bij Dick misschien ook, de vulste gun echt, dat zit waarschijnlijk in zijn pap of familie ook wel eens prins geweest of niet. Ja, dat is het, dat dacht ik al. Oké. Dat zit gewoon in het bloed, ongeruimd, toch? Ja. Ja, kijk dan, maar dat is het Hey, pap, is het en kind. vertel eens, wie reageerde de klasgenoten, Lucas? Ja, ze waren heel verbaasd. En ja, dat gewoon niet gelijk. Ja? Vond je dat wel leuk voor dich? Ja, dat wel. Was je niet een beetje jaloers? Nee. Nee, dat dat niet? niet. Hé, maar dan moest ze met een geheim rondlopen, hè? Ja. Oh, dat was niks voor mij. Wie gaat dat dan? Heb je kunnen blijven zwiegen? Ja, tegen een paar mensen wel. Ja? Ja, alleen mijn oppas, die heeft het wel verteld, want zijn man kon heel goed tekenen en dan moest dan de medaille van me komen. Wauw, dat is ook wel heel erg leuk. En denk je? Heb je het vurig kunnen houden? Ja, bij sommigen wel. Ja, eigenlijk bij bijna allemaal. Bij sommigen heb ik een paar tips gekregen, maar bijna heel lummerig wees al dat ik hem zou werden. Ja, wat chic. Ja. En dicht zijn ze, joh? Ja. Ja, ook wel, ja. Ja, is het gelukt Ja, om vurig te houden? ja. Zeg je dat dan niet tegen de vriendjes of vriendinnetjes? Stiekem? Nee. Nee, echt? Nee. Nou, vind ik knap. Het zou mij niet lukken. Wat vind je leuker in de optocht met lopen of op het podium staan en dansen? Zinzi. Ja, eigenlijk wel. Allebei, ja. Jij moet kiezen.
Ik denk op het podium staan. Ja? Ja. Oké. En waarom? Ik... Vind je dansen leuk en een beetje zo, ja, dat vind je leuk? Nee. Ja, wel, ja. Oké, ja. En Dichtdien, optocht of podium? Ja, voor mij is het ook denk ik meer podium. Ja, ook? Ja. En doe dan, Lucas. Ja, ik denk toch de optocht. Ja. Dan hoor je inderdaad toch wel veel prinsen en prinsessen wat zeggen optocht, want dan kennen ze met snoepen gooien, hè? Ja, ook. Ja. En ja, goed, podium is wel weer heel anders. Ja. Ja. Vertel eens even, Lucas, wanneer loopt ze met de optocht? Of wanneer ga je ze mee? Wanneer is Zondag dat? is de kleine optocht hier. Nu zondag al. Ja. Oh ja, dat ken je Oh, ook de toch van kinderoptocht, zitten ja, bedoel je? tuurlijk, Ja, ja, tuurlijk, natuurlijk. Best van zitten. Voor de luisteraars morgen inderdaad, is Ja. dan op zondag is de kinderoptocht. Ja. En Ja. wie laat begint hij? Volgens mij om 11 minuten op 2 of zo ergens. Of 11 minuten op 1. 11 minuten op 11. Nee, 3 minuten over half 2. Oh, oké. Ja. Oké, en wanneer is de jeugdoptocht dien? Carnavalsmaandag. Carnavalsmaandag. En dat zal ook in de middag zijn, denk ik. Ja, denk het. Ja. Cindy, wat is voor dich het belangrijkste met carnaval, met vastelavond? Wat vind je dan het belangrijkste? Plezier maken en gewoon feesten en ja, dat eigenlijk. Heel simpel, hè? Ja. Ja. En voor u? Ja, oké. Voor mij is het ook heel veel feesten en dansen en zingen. Ja. hey, want jij hebt natuurlijk al, of heb je al je prinsenreceptie gehad? Ja. Ja. Veel ook. En die, wie was dat? Ik vond het wel heel leuk. Ja. Alleen werd ik van één kant een beetje meug van het handjes schudden. Ja. Ja. Die hele deur bleef natuurlijk goed voor dich. Ja, en ja, de rest was wel heel leuk, want dan zijn we gaan feesten. Waar zou nog een optreden? Je wel van een band. Oh, wat leuk. En door ook best laat geworden, maar de rest was gewoon En veel cadeautjes gekregen natuurlijk. een slok. En slokken, veel chocola, veel slokken. En dich, Lucas ook? Ja. Ja? Kent ze over het komend jaar geen slok meer te kopen, volgens mij, of Nee. niet? Nee, dus dich zijn ze ook zeker. Ja. Ja. Hey, en je hebt natuurlijk de spreuk nu mee gaan, hè? Ja, Zal voor ons bij dich beginnen ze inzien? We willen dansen, holsten en springen, met iedereen vastelovensliedjes zingen, snap ik in de arm en pak ik bijeen, dan is deze vastelovend, neem eens alleen. Wauw, super. Dat is Wauw, natuurlijk goed. dezelfde, of Dat niet? is, je hebt dezelfde, hè? Ja. Maar kijk of zeg je hem ook eens. we willen dansen, holsen en springen. Met iedereen vastelavondsliedjes zingen. Snap ik in de arm en pak ik bijeen, dan is deze vastelavond, neem eens een lijn. Wauw. Helemaal goed. En doe dan, Lucas. En de boksring of op de Idema. Lekker shoppen in mijn Zittische stad. Over een pakjes en muziek wegblie. Maar met de vaste lamp die in overhalf is iedereen erbij. Overhalve alle af. Dien, doe hebt nog een leuk nieuwtje, hè? Ja, Vertel. mijn opa en oma, die komen uit Boren, die bieden best mee binnen. Zijn oud-senioren prins en prinses. Ja, en nu zit het echt wel zeker in onze familie. Nou, dat is wel superleuk, hè? Ja, Daar hebben ze ooit een liedje voor gemaakt, wist je dat? Ja. oh ja, het zit bij ons in de familie. Ja. Ik heb ook het lummerig. Ja, ook het lummerig, ja. Heb ik er niet tussen gezet tussen de lijst. Ja. Lucas, wat maakt die carnavalvereniging nu speciaal? Ik zeg het eerlijk, ik zou het begon met weten. Dat is denk ik te lu om de Gera, die wat het speciaal maken, toch? Ja, eigenlijk wel. Ja. En heb ze ook goede hulp? Als ze bijvoorbeeld als ze toe moest gaan? Ja, ik heb de adjudant van Baanden eerst, dat is die grote prins. Oh, kijk eens. Dus. Ja. Wauw. Want ik net die weer voor begonnen staan, toen zeg ik, je moet niet met de scepter tegen de tafel, want dat is op de microfoon, hè. En toen zag ik van, geef hem maar mee, maar dat doet je nooit. Waarom is dat niet? Dien? Bij ons is dat gewoon een heel duur gaat. En we mogen niet zomaar gaat weggeven. Ja, dat mocht ze volgens mij niet Nee. geven, hè. Want dan zei, volgens mij, als ik het goed begreep, moet er dan een rondje geven, toch? Rondje Ranja. Of vergeet? Nee. Nee. Zinzi, wat is die favoriete carnavalsplaat? Ja. Links, rechts. Nee. Ik heb wel, ja, veel. Ik heb niet echt een favoriet eigenlijk. Niet? Nee, niet echt. Geer, heb jij een favoriet nummer? Ik wel.
Nu wel. Ja, en dan vertel. We zijn dol, een echte dol. En wat zingt dat? Stan. Ja, even dat je weet, even daar even opgezocht. Staat hij op Spotify? Ja. Ah, nou, misschien kunnen we vandaag nog even draaien. En dich, Lucas? Ik woon niet gewoon. Ik blijf niet lang. Ben zo weer weg. Oké. Nog één en dan. Oh, volgens mij heb je dat hier Ja, heb ik er wel tussen gezet, Zit hier ja. een stukje, hè? Ja. Even kijken. Ja, ik zie hier van alles staan. John Tane, wie vind je dat bijvoorbeeld? Vind ik ook heel leuk. Ja, dat is ook weer een nieuw nummer, hè? Ja, dit is het nieuwe Ja. nummer wat ik erin heb gezet. Ja, superleuk. Even kijken. Wat heb ik nog meer van vragen? Oh ja, er moesten meer keuzevragen. Dus het zijn, we moesten tussen 2 antwoorden moesten kiezen. Daar heb ik, even kijken. Confetti gooien of confetti in je nek krijgen? Lucas? Confetti gooien. Ja, tuurlijk. Dat is heel simpel, hè? En doe ze. Confetti gooien. Ja? En even kijken, wat heb ik nog meer? Zingen of dansen? Dien. Voor mij is dat dansen. Ja? Ja. En wie dansen dan? De Polonaise of echt? Nee, gewoon dansen. Ja? Oké, dan heb Gaan ik dansen. Gewoon tango. De tango. de tango. Kijk eens aan. Hey, heel goed. Even Leuk. kijken, wat heb ik hier nog meer? Vastelovend in de zaal of op straat? Ik kies in de zaal. moeilijk, hè? In de zaal, ja? Ja. En waarom? Ja, ik vind het ook het gezellig. Er zit zo'n het knussen erbij. En, ja. En heb ze de meeste aandacht, vind ik ook. Oké, en dit Lucas? Ook in de zaal. Dan zit ze een beetje warm en weer snijdt naad. Ja, dat is een goeie. Ja. Dat kent nog wel eens naad zijn of koud uit moeten. En doe ze in. Ook in de zaal, ja. Ja? Weet je nog toevallig wat je volgend jaar wordt met carnaval? Verkleed. Ja. En? Ik ga met zo'n hele fine, dunne skipak of zo gaan met een skibril. Zo'n hakpak noem je het. Ah, zo'n hakpak. Ja. En dich, Lucas? Dat is wel lang geleden, hè? Volgens mij was ik Indiaan. Ik weet dat niet meer zeker, maar... Ja, oké. En dit zijn ze. Een clown. Een clown. Dat is Ja. altijd leuk, ja. Dat is Ja. altijd leuk, ja. Ja, En wat precies. was dit vorig jaar, Micha? Nou, 2 jaar geleden. Weet je, met de kopkaal geschoren in de uitzending. was Oh dat? ja, dat weet ik Toen nog. word ik Avatar. Nee, en Kabouter En Kabouter Plop. Plop is ook nog geweest. Nee, Paulus de Boskabouter. Oh, sorry, dat was Paulus de Boskabouter. Ja, hebben we toen in de uitzending gedaan, ja. Af en toe heb je van die gekke dingen, hè. In de uitzending Kaal geschoren, Hebben we kaal jongen. geschoren, Staat op ja. YouTube. Moest je maar eens kijken. kan je zeker kijken. Ja, hey, we hebben nog een week te gaan naar de carnaval, hè. Wat gaat je nog allemaal doen? Vastelovend. Of vastelovend. Wat gaat je allemaal doen, Zinzi? Wat heb je nog op de agenda staan? En volgens mij nog recepties en voor de rest weet ik het eigenlijk niet. Het zijn er wel heel veel. Hey, hè. en de schoolcarnaval kunt er natuurlijk ook gaan. Och ja. Ja. Heb je er ook zin in? Ja, heel wel. Want hij had ieder klas natuurlijk ook een optreden, hè? Ja. Ja, en dat doet je dan ook middag dat optreden? Of... Ik doe met de Ik doe ook met, ik moet zingen. En welk liedje heb je hier dan, Lucas? Ik heb geen zin om het af te leren. Oh ja, dat is ook wel leuk. Dan kun je met z'n allen schreeuwen, hè? Ja. Dat zingt ook in een grote groep, hè? Ja. Dus, en ditje? Veel dansen. Op. Oh ja. Ik kan niet even vergeten. Van Nu werd het spannend. Trommelgroffel. de winnaar van vorig jaar. bedoel ik. Van Nate dat liedje, vraag het goede zin. Ja, ik dacht, ik moest even twijfelen. Of het daar was. Dat mag. En dat zit, hier zit bij je in de klas. Ja. En welk liedje doet Geer dan? Bij de gasolina. Oh ja, dat is ook altijd leuk, toch? Of wat vindt ze er zelf van? Ja, ik had eigenlijk voor een andere gestemd, maar ja. Dus welk liedje hij dan volgens u? Schuftrijk Blues Club. Ja. Dat is toevallig met de zoon ook nog met de carnaval doen ze dat. In Beeg doen ze, op de Kingbeeg doen ze dat liedje. Het is ook altijd leuk. Ja. Nou, dat wordt dus een spannende week, hè. Ja. Maar wie geeft dat dan op school? Heb ze net af en toe dat ze daar zitten? Dan... Kapot, meug. Ja. Vandaag wel. Ja, waar vandaag wel? Ik denk morgen ook. Ja, Denk ik ook. Als ze nog een receptie nog hebben, dan Ja. wordt dat inderdaad wel even op de tank bieden. Dat hoort te bieden, toch? Ja. Ja. Koos je trouwens al, of nee? Ja, mijn zusterke, die kent dat wel. Ik heb haar soms gesproken, maar Mhm. niet dat ik haar herken. Nee, oké. Hey, voor gewoon afsluiten. Fijn dat je hier was, want je moet weer door, heb ik gehoord. Ja. Kreeg je mijn oor te horen net. Een adjudant.
En we hebben van Lieshout een arts even klaarstaan. Kan ze hem dan aankondigen? Hier zo dan aan. Met de Ja. dansmachine. Nee, ik gooi niet gewoon, moest ze dan even aanzetten. Oh, dat is zijn een de andere. verkeerde. Ja, dan moest ze even... Steekt hij hierbij? Nee, doe maar even opzoeken. Ik gooi niet gewoon in. Dan moet je even de volkallen. Oké, dan kan ik hem even... Waarom is dat die favoriete liedje? Ja, ze zijn gewoon heel leuk en gewoon gek. Ja, wat vindt ze van het liedje van dit jaar? Welke? Ik ken dat niet. Weidelbrug? Ja, Ode aan de naterdrukken. Oh ja, sorry. Nee, dat was niet sorry voor te zeggen. Ja, ik heb hem nog niet heel vaak geluisterd, maar ik heb hem een keer op school geluisterd en ik vond hem wel leuk. Ja, voilà. Ja. Dan kunt ze wel lekker op springen en op dansen, toch? Ik vond het wel een leuk nummer. We zijn zelfs naar het LVK geweest. Dat is er ook geweest. Ja, en ik had eigenlijk gehoopt dat hij zou winnen. Het is een beetje jammer, maar ze zijn... Hoeveel zijn ze geworden? Tweede. Tweede. Dus is toch netjes, toch? Best is een beat. Ik heb hem klaarstaan. Maar dan Nou. moet je er even Allah zeggen, hè? Tot slot. Wie doe je dat dan? Zo? Of zo? Met Zo, het hè? rechte Niet de wel. wenkbrauwen. Oh, zo. Hallo, niet de wenkbrauwen. Ja, doe maar eens even voor. Allah. Allah, dankjewel dat je hier was. En heel veel plezier, hè? We hebben een prins. Veel weten zeker dat ze hem kent. Het is de schoonste die bij ons in zittert woont. En een tweede wie hij loopt bij ons niet rond. Met hem als prins bij ons. Hij doet zijn carnaval is goud begos. Veel weten zeker dat er zeggen zal. Veel vieren dit jaar een schone carnaval. Wat hebben weer gespinst, waar zal het weren? Wordt het Harry, wordt het Hubert, wordt het Rick? De wieze roten hebben veel te geweren. Maar nu schmiet weer alle remmen los. Zit Gerrit met ons ens. Veer hebben een klasseprins. Veer hebben een prins. Veel weten zeker dat ze hem kent. Het is de schoonste die bij ons in zittert woont. En een tweede wie hij loopt bij ons niet rond. Met hem als prins bij ons. Hij doet zijn carnaval is goud begos. Veel weten zeker dat er zeggen zal. Veel vieren dit jaar een schone carnaval. De prins de schmet royaal met appelsine. Hij schmet naar alle kenjer die er staan. In de optocht zal het zonke extra schine. Als ze de prinsenwagen hier voorbij is gaan. Zit Gerrit met ons ens. Veer hebben een klasseprins. Veer hebben een prins. Veel weten zeker dat ze hem kent. Het is de schoonste die bij ons in zittert woont. En een tweede wie hij loopt bij ons niet rond. Met hem als prins bij ons. Hij doet zijn carnaval is goud begos. Veel weten zeker dat er zeggen zal. Veel vieren dit jaar een schone carnaval. Ja, we hebben hier wel iemand een bekende. Dat is al eens eerder geweest, Pippa. Vertel eens, hoe wat het ook weer? Voor de heemkunde. Heemkundevereniging. En dat was voor de jeugdafdeling toch? Ja, voor de jeugd. En je was toen in de uitzending, hè? Ja. Hoeveel leden heb je erbij gekregen vanwege die uitzending? En we gaan door naar de volgende vraag. Stuk of 20, toch? Maar wat wel leuk, hè? Ja. Toen, toch? En er zit er nog immer bij en er is best nog immer activiteiten doen bij die Ja, heemkunde. zeker. Ja, vind ik wel erg goed. Heel mooi. Maar nu ligt dat natuurlijk even stil, hè? Ja. Want vertel even, wat deed je precies nu? Ik ben adjudant. Adjudant van... Esmee. Wauw, en Esmee zit tegenover dich. Ja. Wat zie je er mooi uit, Esmee? Dank u. Chic, wauw. En dan neven dich, daar zit Prins Jan de Eerste. De tweede, tuurlijk. En je zit van welke vereniging? De Reuben van Opweg. Kent ze die?
Carmen? Daar heb ik wel eens van gehoord. Nee, gekkigheid op een stag. Ik woon in Obicht, dus zeker ben ik bekend met de Reuben. Ja, en wat ik eigenlijk meteen wil weten, wanneer is bij jeugd de optocht? Jan? De optocht is vastlovend zondag. Vastelavond zondag. Yes. Oké, en dan wie laat? Om 11 uur voor 2 is het. Ja, en wieveel wagens dan ongeveer met, of wieveel groepen bij jeugd? Kom op, de kind zit. Want Ik weet het wel. Het zijn er... een beetje overdreven. Overdreven, zo is het gewoon 20, 24 groepen. Oh, netjes. Ja, en er zijn de inschrijvingen al van gedaan allemaal. Dat denk ik wel. Ja. Die gewoon niet via mij gaat. Dus. Nee, natuurlijk niet. Nee. Esmee, vertel eens even. Je kent allemaal plakkallen, toch? Ja. Jazeker. Ja. Esmee, van wanneer wist je dat ze prinses wordt? Sinds 18 december. Ook in december? Ja. Ja, en wat was die reactie toen? Ja, een week geleden had je echt een brief gekregen dat je het niet zou waren. Maar Oh. dus een week later hoorde ik dat je het wel zou waren. Wat was dat dan voor een grapje? Nou, dat gaat zo op school, dat gaat de dag daarna meteen iedereen vertellen van ja, ik ben het niet, nee, ik ben het ook niet. Oké. Dus ja, dat doen ze dan zo dat het toch nog extra geheim Ja, is. dat is wel een goede tactiek inderdaad. Oh, dat is eigenlijk even nagedacht. Ja. En Dat wat, zal zag, Max wel bedacht hebben. Ja. en wat zag je die klasgenoten toen ze hoorden zoek prinses was? Ja, iedereen wou meteen gefeliciteerd en ja, heel blief mee. Ja. En Pippa, wat is eigenlijk de rol van de adjudant? Ik moet zorgen voor de scepter van Esmee. Ik moet erbij zijn, ik moet gezelschap houden. Oké. Ja. Kun je met dat scepter en schrijven, Esmee? Ja. Nee, niet doen. Word even een foutje, hè? Wat een grapje. Ik probeerde dat net ook, maar die dingen die hoeven hem niet af. De scepter mocht ze niet afgeven, want dan moest ze een rondje geven. Dat weet ze natuurlijk nog niet, hè. Hé, maar dat is Ja, wel... Jan wil er ook even zeggen. Oh, No. Jan, kom maar hier. Nee, daar Oh. krijg ik niks van. Hè. Want wat gebeurt er als ze de aannemen schrift wordt? Nou ja, hoor, als ik daar kwijt raak, dan moet ik toch... Dan zit er meestal wel inderdaad dat ze dan een rondje, het is wel het minst om hem terug te kunnen krijgen. Ja. Dus meestal ben ik meer beer kwijt als ze dat kwijt raakt. Dus goed opletten. Ja, maar dan mocht ze wel bijvoorbeeld aan die adjudant geven. Hè? Ja, de adjudant mag hem zeker van mij. Ja, maar wat stel dat hij hem nu kwijt raakt? Dan moet hij een rondje geven. Of een kratbeer. Ik denk het. Ja. Ik weet het wel zeker. Wanneer wordt zich dat ze prins wordt? Ik wist het al vanaf de zomer. Af de zomer. Vanaf En wie, juli. en wie gaat dat dan? Komt de vereniging naar die toe? Of wie gaat dat? Ja, joh, goed. Er werd ze nummer contact met de op en dan vroegen ze van, hey, heb ze toevallig zin om misschien prins te worden dit jaar? Mhm. Ja, goed. En als het goed is, hoeven ze er niet heel lang over na te denken. En dan zei ze ook al, en dat wil ik wel. Ja, ja. Dus, ja, goed. En toen heb ik heel lang mijn mond toegehouden. Ook naar papa en mam toe. En wie ik goed geroepen word, wordt de reactie natuurlijk wel heel leuk om te zien. Ja? Ja. Het zou nog voor de gek gehouden. Oh, ja? Het had nog het grapjes gemaakt. Want papa mam, die dreigde dus ook nog toevallig, weet ik dat. Die dreigde dus ook nog niet erbij te zien bij het uitroepen. Even. Een paar seconden. Dus toen had dat, op een of andere manier, wie heb ze dat toen soort van... Nou goed, die gingen sowieso wel doorzitten. Maar die waren allebei niet helemaal fit. Ja goed, het is natuurlijk ook een beetje de tijd van het jaar. Ja. alweer. Maar op tactische wijze heb ik dat toch wel uitgevraagd of ze wel of niet komen. Ze komen natuurlijk wel. Ja, Ja, ja. geweldig. Ja. En Esmee, wat vind je het leukste aan Vastelavond? Ja, feesten, dansen, springen, bijna alles. Ja? Ja, En ook met gewoon in de optocht bijvoorbeeld, vind je dat ook leuk? ja zeker. Ja? Maar ook, we hebben dat net ook al gevraagd aan die andere prins en prinsessen. Koos je het wel ook vurig houden toen ze Ja. het wist? Ja. Ja? Of heb je toch stiekem tegen Pippa gezegd? Ja, alleen omdat ze adjudant wordt. Dan mag dat, hè? Ja. Ja. En even kijken, wat hebben we nog meer? Je hebt ze tot nu toe al een heel mooi moment gehad, hoe ze dacht van, ja, dat was echt wel chic. Ja, En? mijn eigen uitroeping. Ja? Ja. En wanneer was ze uitgeroepen? 11 januari. Ja? Was ze daar ook bij Carmen? Nee, dat was ik niet binnen. Nee, ook niet bij Jan? Nee. Ja. Nee. Jan, wie ging dat bij dich? Dat, ja, de Reut bij een heel leuk programma. En goed, van tevoren hebben ze 11 kandidaten. Mhm.
En die doen allemaal gewoon leuk met. En de maakt jullie natuurlijk het gek in de dorp die paar dagen van tevoren. En ja goed, de avond zelf dan hebben ze dat programma. Maar uiteindelijk staan ze er achteraan door. En dan, voordat ze door de her springt, kan ik zich zeggen dat ze toch, dan is ze toch wel redelijk nerveus. Dan moest ze toch niet te vaak zijn, zo nerveus. Want ja, dan moesten we ook nog spreken, nou, voor heel veel lu, ja. En die liefspreuk, heb ze daar al? Ja, ik heb een liefspreuk. Kent ze dat eens nemen? Ja, we hebben, dat is ook, omdat we bij ons café, ja, althans we hebben met vastlovend hebben voor ontheffing. En dan zijn we zondag open voor het dorp. En ook doorop, ook naar papa en mam toe. Ik weet het net niet, het gaat goed kop. Dat ben ik ook. En, maar met het... Je kunt Max even halen. Nee, oh nee. Mag dat er maar niet? Mag ze helemaal niet gaan. Dat is ook een moeilijke vraag, hè? Is mee, wat zeg je toevallig? Zo op een spot. Nee, dat ik op. Nee, dat klopt. Over niet. Even kijken, wat is het belangrijkste aan vastelovend, Esmee? Ja, gewoon lekker mee doen en ja, die zin hebben. Want noemen ze prinses, maar was het voor dat ze prinses was ook al eigenlijk een carnavalsfreak? Ja. Ja? Ging ze eigenlijk al... wie kent dat? Heb je dat van die ouders? Of, Ja, eerder aan de van pap. ja? Ja. En wieso? Wat deed de pap? Ja, daar is zelf ook jeugdprins geweest. Ah, kijk. En ja, daar viert ze ook bijna elk jaar. Dus hij hoort zich wel heel goed tips geven natuurlijk. Wie zou ook daar met snoepmos gooien en zo, op de optochtwagen. Ja. Doet je ook met in de optocht van Zittert, Zonje? Volgens mij niet. Niet? Nee, ik wist niet. Ja, want dat doen natuurlijk nog meer... Ja, precies. De verenigingen omgeving met, doen daar best wel gaat Ja. verenigingen met. Dus. Ja. Pippa, weet je nog wat ze vorig jaar was met carnaval? Wat ze toen verkleed was? Ja, ik stel moeilijke vragen. Ik weet het wel, maar ik weet niet hoe ze dat noemt. Nee. Moest u dich doen bijvoorbeeld dit jaar? Moest ze dich dan anders kleden? Of kreeg ze ook een heel net pak aan of zo? Of kan ze gewoon aantrekken wat ze zelf wil? Ik kan gewoon mijn carnavalspakje aandoen en dan, ja. Of dat wat ze nu aan heeft? Ik denk wat ze nu aan hebt, toch? Ja, want dat vind ik ook wel speciaal, ja. ja. Ja, maar als ik, ja. Ja, oké. Ja. Want wat hebben ze allemaal om de nek hangen? Medailles. Heb je die allemaal gekregen al? Wauw. Want wie geeft dat eigenlijk? Wanneer krijg je eigen medailles mee? Op de recepties kreeg ze best wel veel. En soms als ze ook naar een andere receptie gaat. Ah, oké. Dus dan krijg je van andere carnavalverenigingen krijg je allemaal een medaille? Ja. Oké, maar op een gegeven moment heb je dat zoveel. Krijg je dat net pijn in de nek? Nee, we hebben dat in het pak in een gans systeem tot dat niet in de nek hangt. Ah, oké. Ja, jongens, is er van nagedacht. Dat is eigenlijk allemaal wel goed, ja. Jan, wat best zo doen in het dagelijkse leven? In het dagelijks leven ben ik nog student. Ah. Maar daarna help ik op een aantal boerderijen bij ons in de buurt. En ik ben... Boerderie, wat deed ze dat dan? wat ik daar doe, ja, van allerlei Wat werk. niet, denk ik. Eigenlijk gewoon alle voorkomende werkzaamheden. Ja, het is met melk, dus melken, maar ook gewoon tractorwerk. Dus, Ja. Ja, wat ja. goed. Ja. Esmee, wat zou ze later willen werden? Chirurg. Chirurg? Zo. Zo. Dat is een even... Wie komt ze dat bij? Ja, ik hou wel best wel van dat dokterafdeling. Beetje zo met bloot, dat vindt ze wel fijn. Nee, dat dan niet. Oh, dat niet. Maar ja, dat maakt me dus niet echt goed als ik dat zie of zo. Maar ja, Ja. ik hou wel van... Ja. Want wie reageert als je bijvoorbeeld zelf een hondje hebt? Ja, Vind je het waar? Nee. Nee, oké. Nou, heel goed. Pippa dicht. Geen zo later werden. Ik heb geen idee. Ja, dat is wel niet gek, want ik weet het nu nog niet. Nee. Dus ja. Ja, dan wil ik nou even vragen, je favoriete carnavalsplaat? Vastelovensplaat, sorry. Pippa, dicht. Van wild vlees, ravage. Vlees? Oh, nou, Nee. vlees heb je wagen dan niet staan. Vlees. Nee, ravage heb ik er niet tussen. Dus Nee, gewoon nee. volgens mij. Maar dat... Maar die hebben ook volgens mij metgenomen met Advocaat, toch? Hey, Ja, jong. ja, ja, Hey, ja, wacht hallo. even. Je zit nog best wiet gekomen dan nog. Ja? Hè? Ja. Het zijn zo Is- op de... Tweede. Komen die niet door Nee, Steen of nee, Elslo? vierde, vierde. Oh, ja. Komen. Steen of Ja, Elslo? die komen uit Elslo. Else. Else, ja. komt het ervan Ja. af.
Esmee, dich? Santana? Nee, vastendag. Vastendag. Van Spingerspan. Ah ja. Ja. En doe Jan? Lef Limburg Lef van La Bamba. Oké, nou die hebben we allemaal niet. Gewoon een heel ander nummer draaien. Ik vond het wel hartstikke super dat je hier wordt. En kom ook nog een keer als de carnaval bij is. Hè? Kan je altijd langskomen niet. Pippa zal volgende maand alweer present zijn, of niet? Ja. Ja, precies. Ja, dan zit ze weer anders. Wat ze moet Dat is een andere hobby die ze moest laten zien. Ja, hartstikke leuk. Heel veel succes en heel veel plezier. En dan gaan we eruit met je eigen alaaf. Hè? Doe dat maar even. 3, 2, 1. Alaaf. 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 Wo spook weer immer af, zo van jo wo, wie laat, wie nee, onder de klok, wie vee en wee. Zo is het ook bij Goos, die eerste afspraak van ons twee, onder de klok, wie vee en wee. Dat pleitje voor je meelusjes, wie veer een groot idee, onder de klok, wie vee en wee. In de zon of in de regen, of het schwintjes in de sneeuw. Gemeentehuis, dat is al jaren her. Maar zonder nog te denken zat me vee en die daarneer. Dat lelijke geboe bestond uit een grote blok. Maar één ding vond van 80 aan de moer, die grote klok. Daar spook weer immer af, dat wordt direct neven de entree. Dat wordt toch wel romantischer, als in een café. Daar spook weer immer af, zo van, joh, wie laat, wie nee, onder de klok, wie vee en wee. Zo is het ook bij Goos, die eerste afspraak van ons twee, onder de klok, wie vee en wee. Dat pleitje voor je meelusjes, wie veer een groot idee, onder de klok, wie vee en wee. In de zon of in de regen, of het schwintjes in de sneeuw, vier spoken immer af, onder de klok, wie vee en wee. Hij vroeg zich af, je zou het echt wel komen. Het vroeg zich af, kumperwaal of kumperneet. Voor men die koppelessen onder die klok begonnen. De echte leefde die erop vandaag besteedt. Ook met de vaste loven spook weer af onder die klok. Maar dat doch iedereen, dan waren het rot rond de klok. Dan waren het dan zo druk, door wij op wij te wachten stond. Ach, stel dich toch een sfeer dat door die klok en snijdt me hong. Dan wordt je afgeknuffeld en gepunt als missig zo. En wie is het nog met dich? Waarom maar dan de eerste vraag? Daar spook weer immer af, zo van, joh, wie laat, wie nee, onder de klok, wie vee en wee. Zo is het ook bij Goos, die eerste afspraak van ons twee, onder de klok, wie vee en wee. Dat pleitje voor je meelusjes, wie veer